Oké, je hebt met kaatsen heb je 2 slagen. Onderhands en bovenhands. We gaan ze beide oefenen. We beginnen met onderhands. Zo'n 300 squalband uit Burgum ha op een terrein langs de Wierie de primeur van de Olympiade. Wat wij graag bereiken willen met deze vreed van de Friese Olympiade is dat we de sporten naar de toekomst ik zoen horen. Dat we voldoende band krijgen die het mooi vinden om te liepen, mooi vinden om te keertsen. Ja, en die ook nieuwsgierig worden naar het zielen. Nou, dan hebben we van de toekomst liepers, keertsen, zielers en dan kunnen we onze sport behouden. En dat is wat het zelfs om gaat. De meeste band komen voor het eerst in de kunde met de typisch Friese sporten. Ja, ik vind het echt heel leuk om te doen. Wat vies het leukst? Vierleppen. Ja, ik denk dan wel scootjes zien of vuurleppen. Toch wel. Ik vind het wel gewoon leuk, maar ik denk net dat ik er ook ben. Toch weeg je Dennis en Tini hadden op de vierlepskans. Ik ga net echt goed oefenen, dus hartstikke koud. Dan maar gauw even warm douchen. Morgen binnen de topperzonbar en met deze tribunes plak je aan het publiek. De organisatie gokt op zeker 3000 taskogers. Wat docht het waar? Dat is natuurlijk wel een beetje onze vraag. We moeten net die wienhaf van Juster. Joet is prachtig. Nou, Piep Alles had u beloofd dat het morgen net volle hudder als windkracht 4 wordt. Nou, dan kan er mooi schild worden, dan kan er prima liept worden en dan kan er ook mooi keerst worden. Dus dat zou mooi wezen. Maar misschien een buiken, midjes droeg. Ja, voor het publiek alle reden om te komen.